We zijn vandaag nog eens in sporthal Rolduc en wel voor een heel bijzonder iets. We zijn bij Bijzonder in Beweging. Dat is zeg maar een Limburgse koepel die de zogenaamde gehandicapten instuif organiseren. Overal in de provincie. En hier, van oudsher heet het zo, het wil zeggen dat mensen met een verstandelijke of een meervoudige beperking hier 1 uur per week kunnen sporten en spelletjes doen. En daar gaan we vanavond naar kijken en dat vinden wij heel erg de moeite waard. We hopen u ook. Wim Loneus hier naast me is de grote regulateur van de gehandicapte instuif in sporthal Rolduc. Wim, en dat is dat al een paar jaar, hè? Ja, vanaf 87 ben ik al heel bij betrokken, ja. Als 17-jarige jong ben ik hier erbij gekomen, ja, nu en 35 jaar weer. Ja. Zo heeft toch al aardig het weer gevorderd en ook het ervaren in het organiseren van dit soort dingen, ja. Wim, leg ons eens even uit. Het gaat over sporten en spel voor lui met een verstandelijke of meervoudige beperking. En het valt onder een koepel Bijzonder in Beweging. Ja, Bijzonder in Beweging is een Limburgse stichting. En we bieden dus sport- en spelactiviteiten aan voor verstandelijk en meervoudig gehandicapten. In de breedste zin van het woord. En eigenlijk datgene wat, je staat nog maar aan lui die wat als vrijwilliger willen komen of die wat daar nog niks van weten. Wat vier op vakantie doen, aan het strand, ergens badminton, dat is al meer genoeg om met hun te kunnen hanteren en aan de slag te gaan. Plus het feit, ja, ze zijn voor hun beweging, maar ook sociale activiteiten. We proberen dus ook hun uit de woonvorm voet te halen, om in ieder geval sociaal actief te zien en dan ook interactie met anderen, met lui uit de gewone omgeving. Ja. Want we zien we ook moeten integreren in reguliere sportverenigingen. Ja, ik denk dat we dan op enge vinger kunnen afstellen dat dat natuurlijk niet zo werkt als we ons dat voorstellen. Ja. Want dan werd competitief gebadminton of gevoetbald. Ja, en dat is voor hen echt niet van toepassing. Wim, dat zal een bomduiten kosten, al met al. Waar haalt ze dat vandaan? Bijzonder in Beweging, de Limburgse stichting, die werd door de provincie ondersteund. Daar ging voor de subsidie, provinciale subsidie van. Plus waar alle deelnemers vandaan komen, dat is voor de ganse stichting ongeveer een 500-tal voor heel Limburg. Overal waar ze wonen, werd in elke gemeente ook subsidie aangevraagd voor elke deelnemer die we hebben. En ja, dat geld kunt dan bij de Bijzonder in Beweging binnen. En dan betalen ze dan onder andere bijvoorbeeld de accommodatie van. Tot voor kort ook deels transportkosten, materialen die we nodig hebben. Dat werd er allemaal van bekostigd. Ja. De liet juist al de term vrijwilliger vallen en dat is ook eigenlijk een beetje de brandende punt. Hè? Daar zit ze verlegen om. Ja, momenteel zijn we met een stuk of 5 vrijwilligers die dan alles in het begin moeten opzetten en dan ook wat moeten afbreken en opbergen. Dat is vaak net de zware punten en de drukke punten. Ja, een paar handjes hulp zouden we er wel heel goed bij kunnen gebruiken. Als we elke vereniging, maar ja, hiervan is wat ik juist zei, ik kan hele goede zin van, wanneer ik met hun een stond gesport heb, dan heb ik mijn energiepeil voor de komende week wel opgeladen. Dat kan ik er wel even tegenaan. Misschien zijn er toch wel meer lui die dat ook zo ervaren. Ja. En dat is gewoon een heerlijke interactie met deze lui om te gaan. Giekeren Goonzig van 7 bis 8. Ja, van 7 bis 8 aan vrijheid sport op Goonzigochtend. Parallel aan de schoolvakanties. Wenn schoolvakantie is, aan 4 ook vakantie. Ook de zomervakantie. Het kunt zich ongeveer neer op een 35 avonden per jaar. En waar dan ook nog eens 2 avonden van de Sinterklaasavond en de carnavalsavond apart daarvan zijn. Ja. Wat ledig met te doen. Maar je zegt er carnavalsavond. Dit is Peter, dat is de prins van het jaar. Ja. Prins Peter Alaaf. Ja. Goed zo, Peter. Prins Alaaf. Wat hast je gedaan allemaal dan? Ik heb carnaval geweest. En wat hast je met de medailles gedaan? Prinsen. Goed op, best op, totaal aan. Ah, geweldig, hè? Ja. Had je geamuseerd? Ja. Daar geef je toch hem.
Prins Peter, ik sta het nog maar. Lilian uit Landgraaf, L uit L, is vrijwilliger hij bij de Instuif. Lilian, wat doet hij zo al nu? Nou, zoals je ziet, verzint hij van alles. Verdunt met de deelnemers badmintonnen, verdunt gaat ballenspelletjes. Dat is een groep die doet met een grote bal gaat en die doet het heel erg zelfstandig als er geen vrijwilliger bij zijn. Nu gaat op de crosstrainer of op de loopband, daar werd geschoold en daar werd het lekker gebabbeld met de deelnemers. En dat is heel erg belangrijk. Ja. Voor dich is dit ook een eikpunt in de week? Dat wil ze net overslaan? Nee. Zeer zeker niet. Nee. Hast du nog een wervende tekst voor aspirant vrijwilligers? Nou, in ieder geval, als ze het hart op de gouden plaats had en dan vinden ze het leuk om met lui om te gaan. En het is allemaal laagdrempelig, je krijgt er zoveel voor terug van de deelnemers die hij zijn. Ze wachten alle nu op dich, ze zijn allemaal voor dich door, ze staan ook voor dich door, je zijn voor hun door. Het is een yin-yang situatie. Het is gewoon fantastisch. Had ze een zware dag of had ze een zwaar werk gehad, een uurtje en het valt er nog niet van zich af. Ik heb hier helemaal niks aan toe te voegen. Dankjewel Lilian. Alsjeblieft. Abigail hier is vaste klant bij de Instuif, toch? Ja, ik ben nu 2 jaar hier. Oké, en er komt altijd een buddy met je mee, heb ik begrepen. Ja, Chanel. Ja. Die brengt een haaltje, want jij woont gewoon thuis, jij? Ja, ik woon nog thuis. Ja. Hey, en als je hier bent, wat doe je dan allemaal? Met de ballen. En dansen. Dansen? Ja. Oké. Waar is het dansen dan? Want ik zie dat... dat komt dadelijk nog. Ja, we hebben muziek aanstaan. Ah, oké. En ja, ik hoef het je eigenlijk niet te vragen. Je vindt dat leuk om hier naartoe te komen iedere week? Ja. Ja, ik vind het heel leuk. Oké. Nou ja, ze stralen ook helemaal uit, Abigail, want ze is hier stamgast. Veel plezier nog, Abigail. Ja, dankjewel. Elise, ook deelnemer bij de Instuif. En Elise, ik heb gehoord, je hebt ook nog andere kwaliteiten, want je bent ook zangeres. Ja, dat doe ik al heel veel jaren bij de gehandicapte sporten. Want als er bijvoorbeeld de carnavalsavond is, dan sta je op de bühne en dan zing je liedjes. Ja, van Beppie, hè. Ah, van Beppie, ja. En dat, met muziek en alles. Ja. En niet geplayback, hè, live, hè. Ja. En voor de rest ben je iedere week ook hier en doe je mee aan sport en spa. Wat vind je het leukst om te doen? Of voetballen en zo, en spelletjes doen met de bal in de emmers doen, hè. Vind ik ook leuk. En als er te weinig deelnemers zijn en Wim komt vragen of ik wil helpen, doe ik dat. Oké, je bent zo'n beetje vliegende keeper hier. Ja, zoiets kan je het zeggen. Ja. Hey, en waar woon je? Ik woon zelf in Landgraaf. Oké. Weet je de speeltuin van Leenhof? Ja. Ja, daar. Oké. Hey, Elise, ik zou zeggen, veel plezier nog vanavond. En het allerbeste met de liedjes, hè? Ja, is goed. Als je volgend jaar eens een keer tijd hebt, dat is meestal donderdags voor carnaval. Dan komen jullie maar eens kijken naar mijn optreden. Ja, dat zullen we zeker doen. Dankjewel, hè. Okay. Veel plezier nog. Henry hier naast me, die is ook vrijwilliger. En die heeft nog een speciale taak, want er wordt ook gebowld door de Instuif. Henry, wie en wat genau? Een aantal jaren geleden zijn we gestart met een bowlinggroep van onze deelnemers. En dat werd met heel veel enthousiasme ontvangen. En als je ziet welke gaven van hun dat ze dan druk is, dat is eigenlijk net te beschrijven. Ja. Maar dat is net giekerwerk, hè? Dat is in zijn 2 weken, begreep ik dat goed? In zijn 2 weken dan voor bowlen. En dat is bij Bolo in Kerkrade. En dat is een stuntje van 7 tot 8. Dan van met de deelnemers bowlen. En dan weer nog een wedstrijd gehaald en zo dingen? Niet onder de deelnemers, nee. Okay. Ze kijken wel allemaal waar dat de meeste punten had, maar wedstrijden dat doen ze niet. Ja. En dat gaat hetzelfde wie hij, de lui werden gebracht of door een buddy of met de busje en toen ving ze erop. Deed ze dat dan alleen? Dat doe ik niet alleen, er zijn ouders bij die ook metkomen.
En dan zijn we met 3 begeleiders eigenlijk, wat hun dan doen begeleiden. Ja. Ze komen zelf naar beneden en ongen kunnen ze dan de song aan, degene die het niet kennen. Ja, ja. En dan gaan ze bowlen. Ja. Ja. Ik kan het niet vaak genoeg zeggen, bijzonder in beweging. Dat is de club die jullie moeten hebben.